In Pictura waren vanmiddag een heleboel kinderen hard bezig met een schilderij. Maar niet zomaar één. Een beetje schilderen, alleen dan met krijt. Beter bekend als pasteltekenen. Je kan eigenlijk heel veel kanten op. Veel meer dan met veel stift of kleurpotlood. Je kleurt dan en dan wrijf je het uit met je vingers. Dus ik laat ze eerst invrijven. Want vaak is er gewoon angst van ik kan het niet precies. En als ze dan die kleursensatie hebben, want het enorme vlak blauw, dan gaan ze eigenlijk om en dan gaan ze meer durven. En dan volgt de rest vanzelf. Kijk, ik ben een hele mooie vlinderen aan het maken. En eerst heb je dan dit hele blad roze gemaakt. Of een andere kleur, dat hangt er vanaf wat je zelf wil. En dat is dan de achtergrond en dan maak je daarop maak je dan nog wat moois. En ik heb daarop op dan een mooie vlinder gemaakt. Maar een echte kinderactiviteit kan niet zonder enige ontwikkeling. Ik wil eigenlijk graag dat die techniek uit de verf komt, omdat dat net iets meer biedt dan kleurpotlood en veel stift. Dus je kan zowel tekenen met een krijtje, mooie lijnen maken, lijn tekenen, wat kinderen altijd heel graag doen, een strip. Maar je kan ook schilderen. Als je bijvoorbeeld niet zo goed bent in poppetjes tekenen, dan zeggen kinderen tegen elkaar, die kan niet tekenen. Maar vaak kan die dan wel schilderen, met kleurvlakken werken. En dat kan ook met pastel. Ondanks middenweer, een mooie middag in de vakantie.